welcome. At anosa kinanang, nos finally, nos portanan kahablita, welcome bosnan. Sa nosa kinanang BeautyX, nos ting marca, kuturhen na awara kita by gusto ma-shopping, kuta nos linha de Maristela Mares, nos ting full linha, gini pa bosan sa kondushi eta, olele, teste, nos tay pa yuda bosan. Hier, bijvoorbeeld deze, ik vind het gewoon zo geweldig. Het is 2 in 1. Je kan het voor bronzer, maar ook voor je lippen. Dus het is ook voor de lippen. Oh, dat klinkt een beetje nee. En deze is ook voor. Het is gewoon zo, kijk. Ja, deze. Dat kan als een ja, het is heel compact, handig. En de hele packaging van alles is gewoon zo mooi. Die adventkalender, het is geen adventkalender, want het zijn 12. En dan elke heeft een cadeau. Het is gewoon apart voor moederdag. De perfecte gift. Perfect gift. Yes, welkom. En deze merk. OGB, het is onze, we hebben het exclusief hier op het eiland. Het is de enige, wij zijn de enige die het hebben. En het is een complete lijn van eyeshadows naar bronzers, naar blush. En het is echt super leuk, want het heeft heel veel gadgets en cadeautjes voor iedereen, vooral voor moederdag. Dus, jullie zijn welkom. Kom maar kijken, testen, we hebben alles hier. Zelfs parfum heeft ze.